Nou, we zijn hier in de tiendschuur en hier in de tiendschuur draait alles om keramiek. Zeg ik dat goed? Ja, dat klopt helemaal. Ja. Maar laten we eerst even met de naam beginnen, want we zitten niet vlak bij een kasteel. Heeft dat toch iets mee te maken? Ja, dat klopt. Dat heeft er alles mee te maken. De kasteelheer, de verpachten zijn land en pachters. En die moesten als belasting een tiende van hun oogst afdragen aan de kasteelheer. En dat wordt hier in deze schuur opgeslagen. Dus dat wordt voor u een opslagplaats? Ja. En hoe zit het voor met keramiek? Ik zorg dat je honger aan de ene kant plaats hebt om tot ze zelf keramiek kunt maken. Ja. En hier is een museum eigenlijk. Ja. En tot wie terug gaat dat? Het gaat heel wie terug. Maar een van de oudste dingen, en dat heeft ook alles te maken met tegelen. En dat is ook het belangrijkste oude werk in de collectie, dat is van de Romeinen, van ongeveer 100 voor Christus. En dat zijn de Romeinse tegels, daakpannen die ze maakten. Ze vonden hier klei in de grond, rode klei. Ja. En die maakten er tegels en daakpannen van en die noemden de Romeinen tegulea's. Ja. En door het tegelen is die naam aan te danken. Dus daar kunnen we zelfs vandaan. Ja, dus dat is al een hele belangrijke link. Absoluut. Nou, we zijn hier in de tiendschuur en hier in de tiendschuur draait alles om keramiek. Zeg ik dat goed? Ja, dat klopt helemaal. Ja. Maar laten we eerst even met de naam beginnen, want we zitten niet vlak bij een kasteel. Heeft dat toch iets mee te maken? Ja, dat klopt. Dat heeft er alles mee te maken. De kasteelheer, de verpachten zijn land en pachters. En die moesten als belasting een tiende van hun oogst afdragen aan de kasteelheer. En dat wordt hier in deze schuur opgeslagen. Dus dat wordt voor u een opslagplaats? Ja. En hoe zit het voor met keramiek? Ik zorg dat je honger aan de ene kant plaats hebt om tot ze zelf keramiek kunt maken. Ja. En hier is een museum. Ja. En tot wie terug gaat? Het gaat heel wie terug. Maar een van de oudste dingen, en dat heeft ook alles te maken met tegelen. En dat is ook het belangrijkste oude werk in de collectie, dat is van de Romeinen, van ongeveer 100 voor Christus. En dat zijn de Romeinse tegels, daakpannen die ze hier maakten. Ze vonden hier klei in de grond, rode klei. Ja. En die maakten er tegels en daakpannen van en die noemden de Romeinen tegulea's. Ja. En door het tegelen is die naam aan te danken. Dus daar kunnen we zelfs vandaan. Ja, dus dat is al een hele belangrijke link. Absoluut.